Zo momenteel omstreeks 11 uur hier te Hulst op deze 2 november 2024. Dus hier bij de Action zie je natuurlijk opnieuw veel volk. Zo dan de locatie hier van de parkeerplaats voor de kampers. Zo, ik ga nu naar de zone van het winkelcentrum Stationsplein. Ja, hier zie je een totaal volle parking. Er is zelfs bijna geen plaats meer. Ik zie al de mensen die geparkeerd staan hier op de laatste rij. Ja, hier natuurlijk wel nog open locaties, maar natuurlijk is het nog geen middag. Het grote volk komt vaak ja, even na de middag. Hè. Maar bon, er zijn al vele Belgische bezoekers. Dat is natuurlijk wel interessant. De winkels zijn hier open op zondag en feestdagen. Altijd feitelijk. En ook interessant voor de voordelen. Zo dan de andere zone hier aan Petsplace, Boerenbond. Ben ik onderweg richting van de Karwei. De Jisk, ook al interessant voor het eindejaar. En dan terug de locatie daar van de Albert Heijn XL. Dus ook een live boodschappenvlog te zien van deze ochtend op mijn profiel. Nu is er bijzonder veel volk. Ja, ik ga hier even tussen gaan, want er is echt veel volk. Ja. Is daar ook al het kraam die terug open gaat voor de oliebollen, dus ieder jaar bijzonder interessant. Goeiedag meneer, u staat er al? Ja, we staan er al. We beginnen altijd ja? 1 november. Op 1 november, dat is goed om te weten. Oh, leuk. We zijn van nu elke dag, donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag open. Van 10 tot 6, 10 tot half 6. Ah, oké, dat is gewoon meegegeven. Ja, dank u meneer. Zo ja, ik ken die man al enkele jaren. Het is ook de traditie in deze periode oliebal, maar al sinds 1 november. Dat is ook wel interessant. Nee, hij is er al aanwezig. Je ziet veel volk hier komen en gaan. Maar natuurlijk ook wel de Hensestraat is ook wel even belangrijk erbij te zetten. Dus hier ook al de exit voor terug naar de N290, al file. Maar ik vermoed wel dat er met de tijd een grotere parking zal noodzakelijk zijn aan het winkelcentrum Stationsplein. Want het staat nu al terug redelijk vol. Dus dat er daar toch wel een breder parkeerplaats komt.
Zo, onderweg nu naar de Hensestraat. Tot zo dadelijk. Zo de locatie hier van de Scharnier, het vernieuwde punt. Bijzonder vlot, ja. Kan ik vlot door hier. Dit punt hier op de hoek is ook bijzonder goed. Had ik ook recent koffie komen drinken hier. Gezellig. Ja, hier is wel even wachten, heb ik geen voorrang. Maar bon, het gaat allemaal vlot. Hier zie je dus ook aan de linkerkant ja, het einde van de sloopwerken van de Rabobank. Het is volledig weg en dus hier komt er dus het nieuwe gebouw. Ook de website hier. Dus een nieuwe appartementsgebouw. Dus hier op de hoek heb je ook een nieuw horecapunt Familie. Dat was ook al aanwezig in Terneuzen. Is ook bijzonder aangenaam en er is ook een locatie voor de kleine kinderen. Dus kom je met kinderen, kunnen ze zich ook even bezighouden. Dat is ook wel van belang. Ja, dan ook hier het bekende De Wallenterras. Zo, welkom hier aan de Hensestraat, Winkelstraat. Ja, voor de Winkelstraat is het misschien nog even vroeg. Dan heb je ook nog meer volk op de namiddag natuurlijk. Zo, aankomst Grote Markt. De horecapunten hier, ook idem, even meer volk dan ja, op de namiddag. En rond de avond. Zo, ik ga nog even langs de bierkaai. Zo, aankomst de bierkaai, dus hier Cinema Hulst, ook nog even interessant. Dus meer bepaald dus de koning van Engeland. Ja, en hier dan ook de sloopwerken die achter de rug zijn. Ook voor de bouw van het nieuwe appartementsblok hier. Dus de informatie. Het Werfhuis. Dus in de stijl een beetje van die andere appartementen even verder daar. Hè. Ja, en dan verder hier heb je de Keldermanspoort, het historische Hulst. Ook aangenaam voor je wandelingen te maken. Jogging. En ook wel even daar heb je een speeltuin voor de kleinste, de vindplaats. Dus ja, het is toch wel bijzonder interessant voor wie dat graag wandelt. Ik zeg de omtrek ook van de binnenstad, iets meer dan 3 kilometer, kan je dus een mooie wandeling maken. Zo, ik ga nu terug via de Dubbele Poort.
Zo, en om te eindigen hier deze prachtige herfstbeelden nog. Kijk. Een prachtig pad ook, mooie kleuren, mooie omgeving en rustig om te wandelen. Zo beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe live overview hier te Hulst. Tot later.